Welkom bij het Limburgs Museum. Welkom bij de tentoonstelling Tekens van Vrijheid. Tekens van Vrijheid gaat over de kracht van creativiteit, de kracht van de creativiteit van de kunstenaar en de vrijheid die hij zichzelf toe-eigent om zichzelf te uiten. Kijk bijvoorbeeld naar dit vroege werk van Anton Rooskunst. Anton Rooskunst is een van de leden van de Cobra-beweging, een beweging, een kunststroom die opgericht is als antwoord op de verschrikkingen van de Tweede Wereldoorlog. In het begin schilderde hij nog heel erg realistisch, het is bijna Van Gogh-achtig. Gewoon die bomen, de boomstammen die hij en de grond die hij daar schildert in duidelijk eenvoudige strepen. En vervolgens, als we kijken naar zijn latere werk aan deze kant van de tentoonstelling, zien we een veel meer abstracte werk van Anton Rooskunst. De vrijheid die hij zichzelf als kunstenaar toe-eigent, dat is wat we zien in de ontwikkeling van ook deze kunstenaar Anton Rooskunst. De tentoonstelling Tekens van Vrijheid is online nog te zien tot in het oneindige. Welkom bij het Limburgs Museum.